Hier trainde ik altijd vroeger. Dit rondje is 505 meter. Vroeger organiseerde de lab hier de Coopertest. Je bent er klaar voor. Nou ja, ik in de 2 weken nog wel even gebruiken voor Snake. Dus ik moet nog even 2 weken even lekker trainen, ja. Ja, er was toch altijd jongens een van de favorieten. Viel je nou ook favoriet? Nou ja, kijk, als het een beetje normaal verloopt, dan ben ik weer podiumkandidaat. En als het, ik moet wel even een goede dag hebben, dan wie weet. Dat zal wel bij de voorste met lopen. Maar makkelijk gaat dat dit hier net. Zo'n tenier weet Negerman dat hij last had van een voedselallergie. Het beheind hem in het rennen. Ik heb altijd al het idee gehad van, vroeger ook altijd al van, er klopt iets niet. Nou, en dat heeft bij mij te maken met vooral zuivel. En daar reageert mijn lichaam op. En ja, dat geeft af en toe wat kwalen in hartslag en maag-darmproblematiek. En dat is tijdens het lopen beperkt dat toch. En naarmate ik nou ouder word, lijkt het wel alsof ik daar steeds meer last van heb. Of dat mijn lichaam het steeds minder goed aankent. Negerman had wel een namme heeg te houden. Hij won de slachten 2 keer en is nou dan ook een van de favorieten. Maar echt nog? Nee, dat had er nog net. Ik ben niet echt een marathonloper, dus ik vind het wel altijd leuk om daar naartoe te trainen. Maar ja, ik weet wel dat het is een pokkenend en het wordt zwaar. Dus aan de ene kant vind je het leuk om er naartoe te werken. Aan de andere kant weet je ook dat 42 kilometer en het zal weer een slijtageslag worden. Maar ja, daar moeten we nou nog even niet aan denken. Het wordt steeds moeilijker en en dat geldt natuurlijk voor iedereen. Maar ja, en er komt natuurlijk een keer een tijd dat je verslagen wordt. Maar ik zal er alles aan doen om dat nou nog niet te laten gebeuren.